welkom allemaal. In bijzonder natuurlijk de burgemeester, die onze bijzondere gast is. Hoe wilt u aangesproken worden? Nou, zeg maar je tegen u. Oh. Nee hoor, ik vind het helemaal prima om ook gewoon informeel te spreken. Wat maakt je trots als het over Overvecht gaat? Wat mij trots maakt is eigenlijk het feit dat er vanavond, ik geloof, 100 mensen ingelogd zijn. Ja. En dat vind ik voor een maandagavond, ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik zit al de hele dag achter zo'n scherm. Daar word je af en toe wel een beetje gallies van. En ik kan me zomaar voorstellen dat dat voor heel veel van jullie geldt. En dat je dan op deze avond met elkaar inlogt, dat geeft iets van jullie betrokkenheid aan. En ik denk dat dat hetgene is waar je het meest trots op kan zijn. Dat is op jullie zelf. Het is echt een palet aan vragen. Geeft niks. Wat is je visie om het positieve imago van Overvecht te benadrukken? Wij vinden namelijk dat we in een prachtige wijk wonen. Ja. Nou, weet je, ik denk dat het belangrijk is dat ik heb ook zelf veel ervaring met dat heet met een chic woord framing, hè, in de media. Ja. En daar heeft Overvecht mee te maken. Dus als er shit is, dan komen Kanalen Eiland, Overvecht, de Bijlmer, Nieuw-West, hè, in Amsterdam, die komen altijd allemaal langs. En dan weet iedereen jullie te vinden. En volgens mij helpt het gewoon om ook stelselmatig, net als zeg maar, de Chinezen het hebben over een druppel in de steen. Hè, om ook positieve dingen vanuit de wijk ook gewoon voor het voetlicht te brengen. En om te laten zien van wat er allemaal gebeurt. Hoe groot de betrokkenheid van de bewoners is. Wat voor initiatieven de afgelopen jaren er allemaal genomen zijn om ook echt gewoon verbeteringen aan te brengen. Die waren er ook. En ook de successen die je met elkaar boekt, gewoon beter te vieren. En als je Overvecht gewoon een ander imago ook wil laten krijgen, dan moeten we ook samen de feestjes die er ook zijn van de successen die jullie bijvoorbeeld boeken of die we gezamenlijk hebben, om die beter voor het voetlicht te brengen. Dan zie ik ook een interessante vraag van Fatia. Beste mevrouw Dijkstra, welkom in Utrecht. In de wijk Overvecht werken wij met het Vreedzaam Programma. Graag zouden wij zien dat u preventie door buurtinitiatieven bevorderd in de wijk Overvecht of hele Utrecht. Hoe zou u dat aanpakken? Er wordt best heel goed samengewerkt tussen de verschillende organisaties. Kan altijd beter. Maar ik ben wel aangenaam verrast, zeg ik ook heel eerlijk, in positieve zin, over hoe goed dat ontwikkeld is. Mijn visie is, we moeten vooral de dingen blijven doen die we goed doen nu en dat volop doorzetten en daar ook heel trots met elkaar op zijn. Dat ook uitdragen, hè, dat iedereen dat weet. En daarnaast zullen we nog een aantal bijzondere dingen moeten doen. Daar ga ik ook de komende maanden echt met heel veel mensen ook een gesprek over aan. Van wat is er nou nog extra nodig om echt te kunnen interveneren, echt in te grijpen, zeg maar op een goede manier in de levens van die jongeren die dreigen af te glijden. Of die misschien al met één been echt in de verkeerde wereld staan. En wat helpt hen dan? En we hadden bijvoorbeeld laatste gesprek, de hoofdofficier en de hoofdcommissaris en ik, met uitzendbureaus die aan de ene kant perspectief kunnen bieden op werk, maar die bijvoorbeeld ook de foute bedrijven in de branche goed kennen en ons kunnen helpen om te waarschuwen van waar gaat het mis. Dus dit soort zeg maar nieuwe bondgenoten opsporen en kijken of er nog meer mensen willen meedoen, dat vind ik heel erg belangrijk. Nou, ik vind het heel fijn dat mensen heel positief over Overvecht willen praten en zo. Maar daardoor vind ik dat de ellende altijd ondergeschoven wordt. Wij wonen hier op het winkelcentrum en wij hebben hier ik weet niet wat voor problemen gehad. Als laatste zal ik maar zeggen, is de auto van mijn man in de brand gestoken. En ik heb echt alles aan gedaan om het hier veiliger te krijgen met de vorige burgemeester, met de wijkagent. Nee, goed Veronica dat je daar eerlijk over bent. En ik ga daar ook niks aan afdoen. Want hè, die auto's die in de hens gaan, ik zag het ook weer met oud en nieuw. Dat is gewoon verschrikkelijk. En dat zijn er gewoon altijd. Elke auto is er één te veel. Dat is gewoon niet oké. En je ziet ook bij overlast, dat blijft gewoon een hardnekkig probleem. Wat ik wel belangrijk vind, is als je echt, denk ik, op een bepaalde plek
extreem veel overlast bijvoorbeeld ervaart. Van, nou, er zijn ook mensen vanuit politie hier aanwezig. Ik denk wel dat daar moet zo'n gesprek als dit ook zich voor lenen. Dat we op een gegeven moment ook praktisch moeten maken van waar zit het hem dan in? Of is het inderdaad die of die groep? En eens even kunnen kijken van hebben we nou nog, zien we ruimte om daar bijvoorbeeld wat meer even, al was het maar een tijd op te letten. Om te zien of we de druk wat kunnen verlichten. Ik kijk ook even, ik zie Monique onder andere in mijn beeld en een aantal andere mensen. Van misschien kunnen jullie straks ook op dat punt van Veronica en ook op die plek gewoon even specifiek ook inzoomen met elkaar. Van wat is daar nou aan de hand en wat doen jullie al? Enzovoort, enzovoort. Want het helpt ook soms om dat van elkaar te weten. Hè? Want misschien zitten jullie daar al best veel en worden er ook dingen gedaan, maar dat leidt dan niet altijd meteen tot zichtbaar resultaat. Maar er gebeurt wel wat. Hè? Dat helpt ook als mensen dat weten. Nou, heel hartelijk dank voor je aanwezigheid. Zeker. Tot ziens. Tot ziens. En ik hoop dat als iedereen straks een vaccin heeft, we dit soort dingen gewoon live kunnen doen. Veel beter.